verwachtingen vandaag. Dat het wel goed komt. We gaan van onze eigen kracht en kunnen nu dus 2-0. En we zijn er brand op. We winnen. En dat wil ik een keer meemaken weer. Dat is een hele tijd geleden. We come from the north. We going all the way. Heerenveen. Eén, 2. 5-0. 0-2. 3-0. 1-3. 4-3. 3-1 voor Cambuur. 2-1. Met Sven van Beek goed op de hoofdcentrum Calon, maar die kapt hem in goed uit. Die speelt hem in tussen het draaienhoekje voorin van Cambuur. Dat was heel goed. Haaien dan naar de zijkant van het 16 meter gebied. In de volbal tot de pil. Daar is al de 1-0 van Sportclub Heerenveen. Hij zit de bal prachtig achter Sonny Stevens en zet al na 3 minuten deze Frieske derby in vuur en in vlam. Wat heeft erop skreun? Simeon en Erwin Mulder, mag ik een shirt? Want al was graag die shirts, hè? Ja. Wat heb je aangetrokken? En een Cambuur shirt? Laat eens even zien. Ben je zo'n trotse supporter dan? Ja. Ja? Jij ook? Ja, zeker. Ja? Waarom vind je Cambuur zo'n goede club dan? Nou, het is gewoon een geweldige club uit Leeuwarden. De bal gaat nou goed rond bij Cambuur. Rechterkant komt er een vastzet van Jacobs. Rochting die lange spits. Ulrikes en die scoort hem. Ja! Robert Ulrikes scoort hem. 1-1 van Cambuur. Wat het die spits toch altijd. Hij zit weer op het goede plak. Roberts Ulrikes. Haast 20 meter bij de goal wide, denk ik. Nou, dan komt hij in dat geval bij de 12 pil. Bij de eerste pil is het doelpunt. Wat een kopbal van Sydney van Hooijdonk. Ho, wat een goal. Het is ongelooflijk hoeveel kansen, hoeveel doelpunten de Leeuwarden sportjouwen uit standaard situaties. Robin Moulin, hij is de eerste man op het listje. Hij had echt al wel eens een penalty mist. Het is Mouleutje en Erwin Mulder. 64ste minuut voor de leaguemaker in de Frieske derby. Wat waar! Het is weer een wedstrijd, het is weer een league. Die hebben gevochten, geknokt. Er stond een team. Dus we hebben gevoetbald, we hebben de tweede helft gedomineerd, vind ik. Het Schouten en naar beneden trilt. Nee, nou ja, het gaat in ieder geval terug. Maar Moulin, de leidt rond van Cambuur. Kan Cambuur dan misschien nog een keer? Moulin. Ja, Het is rond van Paulussen. Mitchell Paulussen. Doelpunt Cambuur. Het is 3-2. De Frieske derby. Het woen terug Cambuur. Het is feest in de hoeken. Oh, wat een ontknoping. Komt een lange bal. Nee, kopt hem inderdaad naar achtertouw. Doet de listen bij Van Beek. Daar is Miele van Ewijk. Helpt uit. En dan is het verraken. En dan is het 3-3. Mitchell Paulussen is net de helft van Cambuur. Oh, wat een derby, jongens. Wat een derby. Als je dan in de blessuretijd van de blessuretijd toch de bevrijdende 3-3 kan maken, ja, dan ben je toch trots op die jongens. Ja. Nijhuis, hij fluit het voor de laatste keer. Het wordt 3-3 en Doke Smit die slaat het gas van het Abel Enstra stadion stikken. Maar zijn rug te hoorn, 3 keer, 4 spelers van Cambuur vallen op de groen. Ja, nog steeds wel flink balen dat we niet gewonnen hebben. Dat zit er nog. Ja, is dat het gevoel dat overheerst, dat je baalt? Ja, nu nog wel, als ik eerlijk ben. Het is nog wel echt doodzonde. Zoveel emotie bij die 3-2 van ons. Dan denk je dat je hem binnen hebt en dan valt hij nog. Dat is echt doodzonde. Uiteindelijk krijg je denk ik wel wat je verdient. En in principe 3-3, wat ik zeg, ik had liever gewonnen, maar het is niet anders.